Touwtje, wat gaat aan? Besides, Touwtje, kan Allah sê vir my wat gaat aan? ek moet nou, Jessie, ek gaan my wallet sit. Touwtje, Ek gaan my wallet sit. Touwtje, Nee, ek gaan my wallet sit. moet jy vir my liedjie kan Allah wat George agter my rug? Sy weet dan, ek kan nie dans, hoe kan sy my vraag met Zola, hoe kan sy my sê vraag? Hè? Sy weet mos, as jy jou wallet sit, dan sit hulle by camera en as jy jou op die camera, moet sy mos smaak like dat. Touwtje, as jy gaan Natalietje nooit so nie, wat gaat aan? As Willem. Wat van Willem? Ja, ek het gedink Willem kan by ons gebly. Daarom gaan ek nou bank toe en Gialin. Ik het samen om gepraat uit dag. Wanneer? Hij is een groot lucht. Touwtje! Niet nonsens praat, die boer had dood. Ik het samen om gepraat uit dag. Wanneer? Hij dacht wat ze gaan syp gewees het. Touwtje kan Allah moet nie lieg vir my Sy was nie. dronk gewees, maar. Ja, oh, rijdag. Ik kan nou net, motie, nou net. Jaren. Nou wat se langer? Ja, ek het Waarom? Puta Willem. Ik zou Puta Willem met geraakte meisjes vat. Maak je ze Puta Willem zo goed terecht daar zo? Ik zal zo lang in water en die kleren recht zetten, nou? Ik wil 5 keer sjouwen. Ja, ik mag ook maar een taxi gaan zo lang aan. Meneer, waar die taxi gaan ook? Hey, hoe is niks dat die teksten moet stoppen als je het zat, weet ik aan die is? Huh? Ja, dan moet ze aga site man, dat gaan niet hier. Wanneer die teksten wel eens stoppen? Pura dood? Wat? Kon je even pura dood te lucht? Nou, zo kijk, als bij je aanstaan, ik ken niet nou tijd om zo'n zaken. Pura dood? Nou rij je schouw rij. Hij zei, de bas is bigger, maar mijn taxi is quicker. Sulama lekker. Nou kom, ga naar die. Wat een week. Daar die. Yo, pura dood is dan. Zwaai. Hi! Oh, hi there. Hey! Uncle Dochi? Yeah. Is that your daughter? My daughter, why? She called you daddy. Daddy? No, not Daddy, Paddy. My nickname Paddy. Paddy. So for you backing? Well, I'm waiting on you. On me? So where are you taking me?